Elke dinsdag Juvie Emezaan uit de bibliotheek wezen. En vandaag gaan we praten met Yvonne Weijers van de bibliotheek in Venlo over met name het project De Biep op School. Mevrouw Weijers, hartelijk welkom. Voordat we dat gaan doen, moeten we eerst even terug naar Patrick. Want Patrick, hij is juist even woord die opgenomen kunnen werden in Dikke van Dalen. Dus dat einde bieden we keer voor mevrouw Weijers. Ja, dat wordt namelijk boekfeest. Boekfeest? Ja. Ja, dat is wel een leuke, ja. Enig idee wat het is, wat het betekent? Boekfeest? Ik denk het aanzicht, ik weet niet. Nee, het is een feest. Nee. Het is echt zeg maar Facebook, maar dan omgedraaid. Okay. Maar het heeft er ook helemaal niks mee te maken. Wat het namelijk is een... Ja? Het idee is dat ik dus een boek pak. Waar een gezicht op staat. En dan mezelf er zo precies achter positioneer alsof dat, zodat dat mijn gezicht afmaakt. En dat is dus een boekfeest. Nou, weer iets geleerd, Patrick. Nou. Heb je het op school geleerd? Of, nee, dit heb ik op het internet geleerd. Oké, nou we gaan het hebben over leren met boeken op scholen. Want je hebt het project De Biep op School. Ja. Kan je kort uitleggen wat dat precies inhoudt? Nou, dat is eigenlijk een landelijk project is het. En dat is eigenlijk dat we letterlijk een bibliotheek op school neer gaan zetten. Dus eigenlijk de boeken naar het kind toe gaan brengen, letterlijk. Ja, want goed, elke school heeft natuurlijk haar bibliotheekje, Ja. of in ieder geval het beuk daar liggen. Waarom is dit project dan anders dan wat we gewend zijn? Nou ja, de boeken die op scholen aanwezig zijn, dat zijn er vaak niet erg veel. Het zijn ook vaak sterk verouderde boeken. Dus we willen kinderen heel graag aan het lezen krijgen, maar met boeken die niet van deze tijd zijn en niet aantrekkelijk, ja, daar krijgen kinderen niet mee aan lezen. Ja, is dat het belangrijkste probleem? Of zeg je van, eigenlijk is het de manier waarop het wordt aangeboden bijvoorbeeld wat vangers moeten werden? Ja, ook, want uiteindelijk met alleen een mooi boek komt ze er ook niet, want het is met name was met het boek Duis. En dat zit er ook een stuk in. Er zit dus inderdaad ook een geschoolde leescoördinator in. Dus een leerkracht wordt eigenlijk op het gebied van leescoördinator bijgeschoold. Wat betekent dat? Wat moet er doen dan? Ja, nou, die is dus verantwoordelijk voor de doorgaande leeslijn op een school. Dus er gebeurt natuurlijk al van alles, maar er wordt nu ook echt opgenomen het belang van lezen en wie gaan we dat dan aanpakken in een plan van aanpak. En dat is een meerjarenplan. Maar ook wat een stukje visie in staat, van wie willen we dat dan doen, wat past bij onze school. En wat is de fout die nieuwe scholen dan maken? Wat is de fout? Nou, ze zijn heel erg doorgeslagen in het technisch lezen. Dus, en ook allemaal methodes voor begrijpend lezen en alles. Nou, kinderen vinden dat saai en ze willen veel liever vanuit een goed boek willen ze eigenlijk het lezen zich eigen maken. Dus eigenlijk ze werden een beetje gedwongen, geforceerd om het te lezen, doordat je ze tegenstonden. Je kunt het veel beter doen door middel van gewoon met leuke beuk op een luchtige manier. Ja. Of is het ook dat het niet gewoon je zegt, een verhaal is, gewoon een leuk verhaal wat ze best lezen, maar echt alleen maar oefeningen met lezen. Is dat een beetje dan het probleem? Het is ook met name maar veel oefenen met lezen, ja. En niet het leuke ervan. Dus wat ze in een boek en zo, het ontspannen, het plezier, dat soort dingen. Je doet dit al en je hebt ook een voorgenomen om alle 34 scholen binnen het Venloze op die methode zeg maar, te krijgen. Dus de Biep op School zou bij ze allebei geïnteresseerd moeten Dat is natuurlijk geen methode, de bibliotheek op school. Ja, nou goed, in ieder geval het idee ervan. Ja. En dat zou dan op alle scholen moeten gewoon ja, dat is onze ambitie, ja. En wie gaat het er nu toe? Ja, het gaat super. Voor de eerste 10 scholen die nu gestart zijn eigenlijk, hebben we best nog moeten lobbyen. Want ja, het was voor de scholen natuurlijk ook nieuw. Van, wat komen jullie dan doen en wat moeten we erbij voorstellen? Maar nu is het zo dat de scholen kunnen vragen wanneer ze weer in de beurt. Ja, want wie lang zit je er nu mee bezig? Nou, we zijn eigenlijk met een pilot begonnen in het schooljaar 2011-2012. Ja. En afgelopen schooljaar hebben we 10 scholen aangesloten. En dit schooljaar gaan we er weer 10 aan aansluiten. En merk ze dan ook al heel snel dat verschil? De merk in principe heel snel het verschil. We staan nu op het punt dat we eigenlijk gewoon de faciliteiten hebben. De bibliotheek is ingericht, de boeken staan er, de leescoördinator is opgeleid. Maar ook een leesconsulent vanuit de bibliotheek die daarmee werkt. Dus die gaan samen mee aan de gang. Ja. En ook de resultaten werden gemonitord. Vanuit landelijk gezien zien ze gewoon enorm dat scholen enorme vorderingen maken. Dat leerlingen sneller gaan lezen of meer gaan lezen? Of je bedoelt dat? Beter gaan lezen. Ja. Je zegt wel, leuke beuk is dan inherent daaraan. Je hebt er een aantal metgenomen die we over jou even voetlicht brengen. Te beginnen met deze, Piranha. Piranha's, wist je dat? Wist je dat? Nou, dat is een nieuwe serie, eigenlijk een studieboek. Maar dan op een hele leuke manier vormgegeven. Dus is dat strips steeds meer terugkomen. Dus het striplezen mag ook weer. Dit zijn strips? Ja, cartoons, strips. Goeie zaak. Ja.
Ja, is dat pedagogisch verantwoord? Dus ze dachten vroeger altijd, er moest niet de stripjes lezen, maar er moest de echte boekjes pakken? Ja, maar tegenwoordig mag het weer, tegenwoordig wordt gewoon gezegd, maakt niet zo wat ze lezen, als ze maar lezen. Oké. Dus de lat wordt gewoon structureel een beetje lager gelegd. Nee, ik weet niet of de lat dan lager is, maar daar beleven kinderen natuurlijk wel heel veel plezier in. Mijn zoon zelf bijvoorbeeld is zwaar dyslectisch en kreeg hij maar eens aan het lezen. En ik had gisteren dat boek bij me, ik heb met hem erin zitten lezen en hij zei, mam, mag ik dat boek mee naar bed nemen? Ja. Het is ook nog leerzaam, hè? Het gaat dus echt over van Ja, feitjes stonden eronder, ja. Oké, mooi. Dus leren en lezen tegelijk. Een hele serie van, ja. Oké, de tweede, naar Afrika. Nou, boeken voor jongens. Nou, het blijkt al zo dat over het algemeen toch jongens minder lezen dan meiden. Dus tegenwoordig is dus een sterke opkomst van boeken voor jongens, boeken over jongens. En dit is er een van, een beetje in de stijl van Geronimo Stilton. Er zit een stuk spanning in, ook de opbouw van het verhaal. Ja, dat zeggen ook. Het lichter opgemaakt qua vormgeving. Ja. Even goed kan zien zo toe. Want dat werkt op deze speelse manier Een speelse manier, maar ook kinderen kunnen zich erin identificeren natuurlijk. De hoofdpersonen, dat zien jongens. Maar buiten dat het alleen jongens zien, zit er een stukje spanning in. Er zit een humor erin. Hoe gaat het boek precies over? Het zien een aantal wel... Ik denk dat de jongens naar Afrika gaan. Ja, dat zou er ook Patrick. Maar laat het verhaal nog waar het weer gaat inderdaad. Ja, goed, het is vooral een leuk verhaal als je er helemaal in kunt verleren. Want het kan natuurlijk niet helemaal echt. Er staan ook dingen in die niet echt zien, maar wat wel heel erg leuk is. En wij wilden het nog niet op zo'n leeftijd, dat zich dan voor een missie naar Afrika gaat en dan samen het avontuur aankijkt. En dan de boeven te pakken, Chris. Ik kan er geen boekfeest meer doen, zie ik. Dat is een kenner verdwenen in de verboden zone. Ja, dat kent niet goed gewoon. Nee, precies. Deze dan, Wonder. Wonder, ja, een heel bijzonder boek. Want het gaat dus over een kind wat voor het eerst naar de basisschool gaat met een ernstige gezichtsafwijking. Nou, en het is hoe het Engels ook vertaald. Dus volgens mij is het door de opbouw van de klasse anders dan dat het BIOS is. Maar het kind is 10 jaar en gaat eigenlijk naar het voortgezet onderwijs. Voor de eerste keer. Nou, dat is voor elk kind natuurlijk een enorme stap. Dus ze kan zich alleen al door en helemaal herkennen. Maar voor een kind met een gezichtsafwijking is het natuurlijk, of met een beperking, nog veel moeilijker. Ja, dit draait dan om acceptatie, neem ik aan. Het draait om acceptatie, ja. Maar ook het hele proces er rondomheen. Het is op een luchtige manier geschreven. Ook met humor erin. Er stonden ook fragmentjes in van e-mailberichten, Facebook. Maar dit is wel even het oudere jeugd, denk ik, als ik het zo zeg, of niet? Ja, vanaf een jaar of 10. Oké. Ja. Je ziet niet ook van die denkst een ziekenhuis staan, is dat een bepaald leesniveau ook? Dus je dat je dat wel in de gaten een beetje de leeftijd geeft dat aan. Niveau B is het, als ik het goed zeg. Ja, dus de leeftijd van 9 tot 12 jaar ongeveer. Ja, weer wat geleerd. Deze boek maakt dus deel uit ook van het project De Biep op School. Klopt. Een beetje een brutale vraag, maar we bekostigt dat soort projecten? Nou, we kunnen dat project starten doordat we een flinke subsidie kregen vanuit de provincie Limburg. Ik heb begrepen, zelfs op de conferentie die we laatst aan gehad hebben hier in Remung, dat de provincie Limburg de enige is die het financieel ondersteunt in gans Nederland. Dus door mij hebben ze wel de middelen inderdaad om zoiets op te kunnen starten. En vervolgens zit er een investering in van de school, maar ook van de bibliotheek zelf. En op het moment dat het er staat, is het een kwestie van borgen en onderhouden. En dat komt dus op de kosten van de school en van de bibliotheek. En of de gemeentes die daaraan meedragen. Mogen ik heel veel succes wensen met dit project. En Patrick zou zeggen, luister naar jong. Goed hè.